En begin maar eens mooi, zeevogels op het grien, het waren gemeen. En we weten wat dat betekent. Als je zeevogels op het gasloon zitten gaan, op een graden, dan wordt het min waar. En zeker als er geen kunstmest strooit is, zoals je het hier achter mij. En dat betekent dat we meer waar krijgen. Het wie wordt al meer waar, maar het bloed voorlopig jestig. Joen en vannacht. Wel, we hebben een aantal pittige buien. Nou ja, eerst nog ruim, daarna een paar pittige buien. Maar vannacht bloedt het op de meeste plekken denk ik wel droeg. En vannacht hebben we opklarings en de temperatuur zat tussen de 10 en de 13 graden. De hoogste temperaturen op de eilonen. Ja, de wind zuidwest-west krijgt de onthut. De huddewind natuurlijk in het kust- en waardgebied. Verderop de provincie een matige wind. En dan morgen. Morgen hebben we eerst nog een droogwaarperiode. Ja, prachtig voor alles wat er georganiseerd wordt in de provincie en te dwan is boeten door. Maar in de midden toch vanuit het noordwesten maar eerst wat ruim. Daarna volgt een gebied met buien, maar dat zet vrij vlug voort. Dus ik denk dat we jou bij de joen al bij de droge waar hebben. Maar dat binnen pittige buien. En hoe daar heb ik het op zo'n 16 graden, maar eerst dus nog de zinnen erbij. De wind krijgt rond hut, betekent stormig in het waardgebied, zijn maar gewoon roen uit stormig in het waardgebied. Bij vlagen misschien de krijgt njoggen. En dat jouwt een waarschuwing voor alle watersporters. Ja, en dan zorgen we vooruit en dan komt het zin, een jestig maartype. Op Tongense, vrijdag en sneeuw en toch een aantal buien. Vooral ik op Tongense, maar de kans op Tonger. En dan ik nog een hudde wien. Op vrijdag en sneeuw waait het wat minder hut. En op sneeuw komt de zinnen wel eens wat meer te voorschijn. De temperaturen 16, 15 of 14 graden. En we moeten morgen maar wel even in het waarschuwen.